Oeh. Zo. Die is niet af te krijgen, dat is mijn trouwring. Hier. Ik breek je vinger erbij. Breek je vinger of breek je hem af? Hij staat erin. Haal hem er eens af dan. Hoe krijg je hem er zo makkelijk af? En doe hem nou eens schuin. Doe eens los. Waar ligt het? Ik heb Zal hem. ik je eens voordoen hoe het makkelijk gaat? Nee. Nee, ik moet hem even terug hebben, daarna geef ik hem wel weer. Wacht even. Ah! Ja, als je meegaat. Je doet gewoon... Oh ja, gewoon zo. Ja, zo. kom mee. Heb je ervaring mee of niet? Ja. Kikkie. Toe! Kurk af. Oké, dat lijkt vaag. Laat. Nou, het is net gewoon een hand in de lucht. Doe je armen zo verder hierin. Oké. I'm gonna catch you. Doe, fok op. Moeilijk hè? Een foto maken. Hey, dat wil niet, dat wil niet. Waarom niet? Omdat ik het voor maar dan neem ben. Oké. Nou, als je hem dicht doet, ja. Kurk op. Hi. Dat had je net niet moeten doen. Wat niet? Dat niet. Hm? Dat ja. Zal ik hem nou staan? Maar wacht even, doe dat nog eens. Maar dan moet je... Hier, gaat die kant eens op staan. Doe dat nog eens. Ja, oké, jij bent lelijk. Ik ga hem aan Kim laten zien. Je kent hem niet eens. Nee, meneer. Meneer, oh, ik kom erachter. Ik heb accent al. Ik heb op met zitten praten, dus dat maakt niet uit. Hoe dat? Ja. Ik dwarsboom iedereen zijn relatie, dat weet je toch? Ja, zou ik dat voor jou ook doen als je misschien binnen 20 jaar ooit weer een vriend hebt. Ooit een keer. Als je binnen 20 jaar ooit weer een vriend hebt. Oh, wacht even, mijn schoenen.